Stel, dan leeft in de 17e eeuw en dan krijg je een opdracht. Maar een vrouw op ziekje die een van de grootste beroemdheden is van haar tijd. Een vrouw die het elkeen kent, die geleerd is, die het beweegt in de heegste kringen van kunstenaars en wetenschappers. In alle landen om me heen. Die het als bijnaam had het pronksel van Europa. Die de status had die is vergelijken kerst met Maxima, Sorgeta, of met Hillary Clinton, of met, nee nog beter, met Madonna. Zo'n vrouw mag ziekje. Ja, we hebben gisteren New York, Parijs of... Nee, ze reist door Europa. En ze is nu in Nederland. Amsterdam. Of Leiden, de universiteitsstad. Nee, dat mag je wezen. Precies dit ik nou steen. Hier even boeten view het. Hier stie een kasteeltje. Walta staat. Tje, de resten van de fundamenten die kun je nog vinden. En de slotgraaf, dus ik dat te zeggen. Tje, dit gele stuk loon. Dat is nou precies het plak dat Walta staat te steen had. En je wennen, onder ooi van haar lippen, op dit plak, de vrouw der vrouwen. De grande dame van de Europese wetenschap, van de wiesbegeerte, de godsgeleerdheid. Het pronksel van Europa. Anna Maria van Schuurman. Anna Maria van Schuurman was de eerste vrouw die het lessen volgen mocht aan een Nederlandse universiteit. Zo werd ze al bij haar lippen vrolijk verneemd en een bekende gast in de kringen van de grootste geleerden en de beste internationale filosofen. Ze wennen een schoft lang in Friesland, in Frensje en Wjoet. Anna Maria was een vromme vrouw. Zo from dat ze haar op lettere leeftijd aansluitte bij een christelijke secte in Wjoet. Maar de zondige vrouw hoe ze toen niet meer te krijgen had. Ze stoor in Wjoet en waterrecht te bloeden. Een christelijke secte in een zondige vrouw. Ja, dat is van alle tien. Oerlopen vrouw, ik nou nog, komen groepjes mensen voor die het haar isoleren willen van de maatschappij. Die het haar in feite opsluiten in haar eigen kring. Dat bad in de 17e eeuw ik. Hier in Wjoet zit een groep mensen die het haar de labadisten neemt. En op het hichtepunt zitten hier wel 400 à 500 labadisten. Ze doen een bibelstudie, ze bewerken het loon en ze loeken haar zo min mogelijk van de vrouw aan. Ze willen leven in een isolement. Nou, dan zit je hier wel aardig goed. Dat vindt Anna Maria van Schuurman ik. Heel bewust had ze de verkeersen om haar waarom te loeken uit de vrouw dat ze zijn voorname rol inspelen. Een bijzondere stap voor een bijzondere vrouw. In een tijd dat de vrouw bepaald net stilstaat. Nederland, de Republiek der Zeven Verenigde Nederlanden, is hem zelfs in de 17e eeuw volop aan het ontwikkelen. De Gouden Eeuw komt erop. Skipfit en handel bloeien en er is geld voor alle mooie dingen. Leiden en Frensje krijgen universiteiten en letter volg je ook Utrecht en Orensteden. Nederland bevrijdt hem van de Spanjaarden, van de Habsburgers, van de katholieke kerk. Er ontstaat een gevoel van vrijheid in handelen en denken. De Frensche Universiteit krijgt ongeveer van buitenlandse professoren en filosofen die spreken over theologie en wijsbegeerte. De meeste uit die tijd vinden godsdienst belangrijk. Er wordt een protte discussieerd over de positie die de kerken in de maatschappij innemen moet en hoe je nevens de Bijbel leef je moet. Als het op hoog niveau over het geloof praten was, dan moest je wezen. Bij de Frensjutter professoren, maar die weten alles over het geloof, die weten alles over het kerken, hoe God, hoe de christelijke leer. Ja, het is nogal een mannelijke ongelegenheid. Er is geen vrouw bij, zei ze. Nee, maar die werkt op universiteit. Die achter de onrecht. Die moet eten sieren, bijen krijgen en net te volle praatje graag. Ja, zo denkt in de tijd haast elke niet. Vooral je. Maar er is iemand die denkt er wat oorzaak. Dat is een geleerd man. Die hem ik dwaalde hoort, maar de godsgeleerdheid.
Het is de huid van Anna Maria van Schuurman en hij vindt dat zijn dochter hier ook heen komen moet. Zodat ze haar verder ontwikkelen kan in de theologie. De fromheid had Anna Maria van Schuurman net van een vreemd. Haar huid is ook als een een. Hij volgt om die reden colleges theologie aan de Universiteit van Frencher en neemt zijn dochter mee. Anna Maria had onlees om te studeren. Als ze nog maar 4 jaar is, kan ze al goed lezen en schrijven. Later leert ze Grieks en Latijn, maar ook Hebreeuws, Galdeus, Syrisch, Ethiopisch en Arabisch en nog meer talen. De familie van Schuurman verhuist naar Utrecht en daar komt Anna Maria in een kunde met geleerden en schrijvers uit heel Europa. De geleerden stimuleren haar om verder te studeren. Als eerste en enige vrouw krijgt ze speciale taststemming om de lessen op de universiteit bij te wijden. Daarvoor moet ze wel op een apart plakje zitten. Achter een gordijn om haar mannelijke collega-studenten net hoe stuur te maken. Anna Maria is een baaskunstenaresse en is op een soort vakgebieden super geleerd. Ze had likwijls, krijgt als een soort orenmeesken, vooral interesse voor theologie, voor godsdienst. Ze komt zelfs in contact met René Descartes, een van de belangrijkste denkers van die tijd. Met hem en mijn oren praat Anna Maria graag over de uitleg van de Bijbel, over wat je echt leeuwen moet en over de positie van de kerk. Hier in Frencher had ze dus nooit college gehad, dat bad al in Utrecht. Maar ze had in het museum wel een soort gewot van deze geleerde en kunstzinnige vrouw bewaren. Zo, hier haast alle kunstwerkjes van haar. En dit is de Dissertatio. Dat is een boek dat ze schreeuwen om aan te tonen dat ze het belangrijk vonden dat christelijke vrouwen studeren kennen. Ze geleerd. Ze volle talenten. Ze spreekt al die talen. Ze kon tekenen, ze kon schilderen. Een vrouw uit Toezelen. Maar een indrukwekkende carrière en een gouden toekomst voor de boeg. En toch slacht die geniale Anna Maria van Schuurman een heel oorpatie. Er komen in die tijd heel iets meer theologen die het pluitje voor een zuiverde kerk. Die zo precies mogelijk de Bijbel volgen. Ze zwargen van een soort onreist in de bestaande kerken. Gewoon kerkenmieskippen raad je hielendal verdiend. Maar Anna Maria van Schuurman viel haar goed thuis bij deze zuivere streming. Ze komt in de kunde met een van haar leerders, de Zwitserse Jean de Labadie. In 1669 sluit ze haar bij hem en zijn volgers aan. Ze nemen haar zelfs de Labadisten. Anna Maria docht afstand van al haar bezit, verbrekt de contacten met de geleerde vrienden en wennen tenai in de commune van de Labadisten. Ze nemen dit het huisgezin. De Labadisten zwalken door heel Europa, maar zetten haar in 1674 naar Wijen in Vjoert, net via van Frencher. Ik Anna Maria bedarret hier. De morgen in het huis in Vjoert werden alle zwart verven en de Labadisten leven in de meest eenvoudige omstandigheden. Ze vertrouwen op de genade van God en ze volgen haar leven met bidden, borkjen, bolenbakken en bibelstudies. En alles wat ze had. Vriendschap in de heegste kringen, kennis uit de beste boeken, ongeschen onder de geleerdste meesken, haar interesse in de kunst, haar nieuwsgierigheid naar de wetenschap. Ze zet het alle aan de kant om te leven in Vjoert. 4 van de universiteiten, 4 van de meesken, 4 van Libben en Vertier. Ja, het klinkt super wat begruttelijk, maar nou is het misschien wel dat ze het allerliefst wijzen wil. Dichter bij het zuivere Libben, bij het zuivere leeuwen. Ze had de populariteit van een popster mooi maken. Maar nou was ze lied, deemoedig wezen, tjensbaar on haar God. In 1678 stiert Anna Maria van Schuurman in Vjoert. Ze is dan 21 jaar. Anna Maria van Schuurman is gewoon begroeven op het Scherkhof. Haar grijf is net bewaard bleven. En als is dat was spietig,
Want het geval wel, dat krijgt in de graafkelder van Vjoet de omstandigheden zodanig binnen dat lieken daar net verrotje, maar mummificeren rotje. In het kerken van Vjoet liggen nog altijd een peer van die mummies. De ontdekkers van die mummies denken eerst dat ik de verneemde Anna Maria van Schuurman daarbij is. Maar spietig genoeg is van het lichaam van deze vername en vrome vrouw niet meer waarom te vinden. Niet. Je mummie, geen grijfsteen. Anoniem en onbekend eindigt hier haar verhaal. Zat het jij, mijn vrouw, die al mooi het libben afstond die hier van al haar grandeur. Misschien maakt het dat nog wel boeiender en mooier. Het pronksel van Europa. Anna Maria van Schuurman. Daar in het Westerstel. En daar. Ik nam van een skippelijk de hoorn om het schouder. Oh, stel je niet zo om, man. Het rent met de molen van oergeest. Het spotten met de egen van jaloezie dat er ze erin zit. Huiten en zwannen. Sikko van Goslinga, hij kende niet oer. Hij kende niet zien. Wat een onrecht. Zij wel, hij niet. Ja, geniet je er maar van. Het is strikste bezit, hè? Zo, je staat een heeg op een maatschappelijke leider in de 17e en de 18e eeuw. Je bent een eelman, edelman. Je bent een grietman, dat is burgemeester van Frensjuteradiel. Je bent een provinciale regent, of beter nog, je bent zelfs een internationale diplomaat. En dat komt net samen. Dan maak je het verwerken. En het moet je, om zo maar te zeggen, een beetje in het bloed zitten. Je moet uit het juiste laag komen. Van een goede soort wijze. Ik bedoel maar macht, onzin, een betere maatschappelijke positie. Dat is in die tijd vaak een familiekwestie. Die krijg je toch erfopvolging. Van huid op zoon. Sikko van Goslinga, een van de machtigste mannen van Friesland, zou omstand je noemen het hinnen, die had zijn positie vooral te danken aan zijn aankomst. En zat het een goed eelman voegt, hij werkt zijn libbelang hut om die machtsbasis uit te fruitje. En dan let er het stokje oer te aan om zijn zoon. Zoon. Zou ik zoon? De macht in Friesland wie in de 17e en de 18e eeuw in handen van een Lietse groep bestuurders. Vaak winnen die van adel. Een van haar, misschien wel de meest succesvolle, wie Sikko van Goslinga uit Dwaaien. Sikko van Goslinga wie de baas in Frensjuteradiel. Die een bestuursfunctie aan een universiteit. Die een soort te vertellen in het provinciebestuur. En spelen zelfs een rol in de Europese politiek van die tijd. Sikko was bijna op een echte staat. In jouw been. En hij eindigde zijn leven op zijn eigen Goslinga-staten in Dwaaien. Dit kasteeltje bestaat nu net meer, maar in de kerken van Dwaaien is nog altijd een echt praalgrijf van hem te zien. Sikko van Goslinga is het toonbeeld van een Frieske, adellijke regent. Ja, hij is niet de meeste, hè, deze Sikko. Dit is geen Lietse jongen, blinder. Hij is intelligent, hij is machtig. En Sinten, meer dan genoeg. Alleen nog spietig, hè? Dat er grietman is van Frensjuteradiel. Dat is het gebied om Frensje heen. Daar jij de stad zelfs net bij. Maar zijn academie, zijn mooie binnenstad, zijn rijkdom. Nee, Frensjuteradiel, dat ben de eerme dwarpjes. Dat is het platteland. Maar ja, zo'n voorname kerel is een Lieds gemeentehuske. In zo'n schitterig dwarp als Dwaaien. Of Achlem, of Tjom, of Rieën. Dat ligt toch op vleeren. Maar
De Van Goslinga's, die weten er wel wat op te vinden. Hier in Frenscher, daar stiert nog een aardig optrekje. En zo komt het dat het gemeentehuis van Frenscher te Radiel in een orengemeente staat. Status, adel, machtsposities. Daar gaat het om bij de bestuurders in die tijd. De jonge republiek der 7 Verenigde Nederlanden stiert bal van de frisse ideeën en het verlangst naar een nieuwe tijd. Maar het is nog lang net zo vier dat er een moderne manier van regeren komt. De democratie. Het binnen nog altijd de voorname meesken, vaak edelleur, die in Friesland de macht in handen hebben. Ze had die macht omdat ze in het bezit binnen van loon. In die tijd had net elke een stemrecht. Alleen die meeske mooie stemmen die genoeg loon en pleertsen hebben. Stemhavende pleertsen je dat. Benamen in de Gouden Eeuw ontstiert ze een lietse elite van rieke leur die haast alle macht in handen had. Ze zwargen ervoor dat ze die macht ook nog weer verder uitbouwen kunnen. En de huiden beziek je die macht weer over te brengen op haar zwan. Macht is een zaak van de familie. Hieltijd dezelfde rieke leur krijgen ze zitting in de provinciale steden en haar alle bestuursfuncties. Aan de universiteit, in wetterschippen, in kerken en oreninstellingen. Dit systeem houdt wel 200 jaar staan. Het ancien regime wordt het neemt. Het oude gezag. En dat gezag, dat denkt feitelijk maar aan 2 dingen. Aan groen en aan familie. Groen, omdat het bezit van loon en van pleertsen stemmen oplevert. En hoe meer stemmen, hoe meer macht. En familie, om de toekomst veilig te stellen. Een grietman, dat is een burgemeester van die tijd, die wordt niet beneemd voor een paar jaar, maar die wordt beneemd voor het leven. Sterker nog, hij kan zelfs zijn functie overdragen aan zijn zoon. En ze een heel soort grietenijen, die haar hier lang, dat zijn gemeentes, die haar hier lang dezelfde grietman, dezelfde burgemeester. Nou, zo komt Sikko van Goslinga, ik aan zijn functie. Gewoon kriegen voor zijn huis. Sikko van Goslinga is zo'n rieke man van het ancien regime. Hij is van adellijke kom af. Zijn huid is een jonker. En grietman, burgemeester van Frenscher te Radiel, het gebied om de stad Frenscher heen. Al op jonge leeftijd het jonker Sikko naar de allerrijkste Friezen. Rieke meisken gaan voor haar studie in die tijd haast automatisch naar de Universiteit van Frenscher. Sikko dacht dat ik. Hij maakt daarna nog een mooie studiereis in het buitenland en krijgt dan een functie in het bestuur van de universiteit. In 1688 volgt er zijn huid op als grietman van Frenscher te Radiel. 40 jaar lang zal er een van de belangrijkste regenten van Friesland blijven. Hij komt in het provinciebestuur te lonen. En uit naam van de provincie zit er vaak bij vergaderingen van het landelijke regeer. Door die regering wordt er wel geregeld wat beneemt als onderhandelaar in buitenlandse kwesties. Zo reist Sikko van Goslinga als vertegenwoordiger van de Nederlandse Republiek heel West-Europa terug en zit er geregeld wat bij de Spaanse en Franse koningen aan tafel. In de uren dat er thuis is, dat er allewaar om zijn machtspositie uit te wrijven. Hij trouwt met een barones, ek van adel, en had het drok met het aankeepje en ruilje van loon. Hoe meer loon, hoe machtiger je positie. Zo keep het Sikko van Goslinga min of te meer, hield hij meer macht. Voor hemzelf en voor zijn familie. En zat het niet in die tijd, voorname mensen zitten vooraan in het kerken. Die jouw reaal aan de diaconie, die jongen uit volle barst mooi. Die zitten in het mooiste bankje. Die laten op alle manieren zien van, wij doen het daar. We zijn belangrijk. Wij regeren je me. En in lengte van je.
Maar uiteindelijk rent het toch stom. Sikko van Goslinga en zijn vrouw krijgen 5 ben. Maar spietig genoeg voor de familie binnen het allegaar dochters. Adellijke erfopvolging gaat altijd via zwannen. En dus stiert het edele geslacht van Goslinga uit. Zijn dochters lieten nooit zijn deer een prachtig praalgrijfmaatje in de kerken van Dwaaien. En zo is er toch nog wat oerbleu van deze machtige familie. Ja, er is wat oerbleu van deze familie. Maar net wat Sikko verregen hier. Zie, hij hier alles. Hij hier macht, hij hier geld, hij hier onschen, hij hier een staten. En ijdelheid der edelheden. Hij hier zelfs een trendy pruik ophalen. Ja, dat is mooi. Maar wat er het allerliefste had voor, dat kreeg je er net. Dat ene geschenk, een zoon, dat zit er net in. De man die het alles keerpje kon, die kon geen opvolger krijgen. En daarom rent de adellijke bloedlijnen van de machtige familie van Goslinga, die rent in Samar in een liedjerkje in Dwaaien.